welkom bij Gewest Friesland, waarin we zien de reportage die het van gewest tot gewest, een landelijk televisieprogramma, uitgestuurd had over Friesland, van Friesland. Nou ja, en als we het over Friesland hadden, hadden we het vanzelfs altijd over de dorpen. Toen zien we dan net in die jaren dat Johan van der Zee die programma's maken, dan zien we dan net in over krimp en zulke soort dingen. Maar we zien het wel in om de dorpen wat omhoog te helpen, over de structuur, over de infrastructuur. En er weer op een gegeven moment een plaatselijk belanginstelling in Friesland, uit Oosterhoulen. Die kwam, voorzitter in een rolstoel, en die kwam bij Johan van der Zee door. Jo matte een keer bij ons komen. Wat moesten die mensen? Die moesten op de televisie. Dat weer het belangrijkste. Waarom moesten die op televisie? Die moesten op de televisie omdat ze vonden dat ze een geweldig ding dienen. De dik van Jouren naar Lemmer, de Nijendiek, waar online en het lieken erop, dat die de bewoners van Oosterhoulen en nog een paar dorpen afsluiten van de Boetenrood. Maar ze had kreeg zo lang praat bij Rijkswaterstaat dat ze een tunnel kregen. En die tunnel die moest op de televisie. Ik zeg nooit weer, het man kwam onaangekondigd die bij u thuis in Jouren. En die zou bij Mario praten. En ja, waarover, dat zie ik eerst ook net terug. Dus zei nou maar eens even zien, dat doen we. We zijn aan de kant van Jouren en toen koesten de lampen werd de tunnel kwam. Daar is het. Nou, dan ben ik er naar heen gegaan. En toen hebben we met 2 cameramannen hebben we dat filmen. Doet de evening kwam. Burgemeester in een koets. En de bevolking van het dorp in een bus erachteraan. Nou, wij zitten maar in de bus. En op het taluut van de dik, want de dik wie dan het leer, daar is de orenkamerman. Dus die kon dan de hele stoet voorbij komen. Dat is een tunnel die het iepen is onder een dik die het nog net kleer weer. Ja. Dat is uniek. Dat is uniek. Dat is vond uniek. Ik. Ja. Ik vond het. Nou, en het mooie weer dat burgemeester Cavalier weer dat van Donia Werstal, dat bestiert nog. En door het uitstuurd waar schreeuwt het Parool dat ze op het Nederlandse televisie nog nooit zo'n onnozel onderwerp hadden. En Hans de Jong die schreeuwt wel eens wat televisiekritiekjes in de oude kranten. En die schreeuwt dat dit het toppunt van regionale televisie is. Dus ik ben hartstikke blij. Dan maken we dat eerst even zien, voordat we daarover terug praten. We gaan naar Oosterhoulen, waarom in, nou moet ik eens even de eind 60 jaar. Dit gebied aan de oever van het Jeukenmeer ligt duidelijk te wachten op de dingen die gaan gebeuren. Zo komt er een motel aan de oever van het meer en hier is een recreatieproject gepland in het kader van de ruilverkaveling. Er is nu al een camping, waarvoor de belangstelling stijgend is. Verder zijn in deze streek al 10 huisjes in gebruik als tweede woning. Vooral de woningjes van de vroegere veenarbeiders zijn voor dat doel erg in trek. Oosterhoulen en de beide gehuchtjes in de buurt, Oosternijega en Olde Ouwer, vierden vorige week woensdag feest. En de hele bevolking, 400 mensen, trok 's avonds naar de tunnel. Een deel van hen met een door plaatselijk belang gehuurde bus. Nou, hier wordt een tunnel geopend. Een tunnel voor? Voor het verkeer voor de fietsers. En hoe gaat dat gebeuren? Nou, met de burgemeester van Donie Westel, die zal hem openen. Met Openland Ouwer dan. En dan gaat hier de hele stoet naar Oosterhoulen. Hoe vindt u dat? Muziek. Nou, prachtig. Geweldig. En hoe vindt u het dat er een tunnel gekomen is hier? Nou, ik vind het geweldig. Vooral voor de kinderen die haast naar de Jouweren gaan. Als die weg klaar is, die er overheen komt, dan is het al een heel nuttig ding. Vooral voor de kinderen. Hoe vind jij het dat er een tunnel gekomen is hier? Fijn. Waarom? Voor de auto's. Voor meer vervoer. En voor jezelf? Ja. Ook wel een beetje. Ga je vaak onder die tunnel doorrijden? Oh, niet zo erg vaak, maar ook wel eens. Niet zo erg vaak. Waar woon jij? Nou, Oosterhoulen. Hoeveel mensen wonen daar, weet je dat wel? Nou, zo'n kleine 400. Vind je het fijn in Oosterhoulen te wonen? Ja. Ja? Ik woon veel liever in dorpen dan in steden. Wat betekent dat, zo'n tunnel voor een plaats als Oosterhoulen? Met het in Fries of is het in het Holland? Wat is in het Nederlands. In het Nederlands. Nou, dat is zo, wanneer wij hier geen tunnel kregen,
dan zijn wij geïsoleerd en dan moeten we altijd als straks deze Rijksweg klaar is, over Haskerhorne en de Zeewij, om in Jouren te komen. Hoeveel kilometer zou dat zijn? Nou, dat is niet dat het nu zo'n groot eind om is, maar er komt straks een verkeersplein en dan moeten we dat oversteken. Dan wordt het gevaar veel groter dan dat we hier langskomen. Nu zijn wij veilig. Maar u heeft nog helemaal geen weg eroverheen? Nee, ze zijn wel wat, in dat opzicht wel wat eerder dan dat in het meeste gevallen is. Maar meestal is het zo, dan moeten er eerst meestal ongelukken gebeuren voordat de tunnel er komt. Ja. Maar hier zijn ze een slag voor. In een open landauer, getrokken door 2 Friese tuigpaarden, arriveerde BMW van de gemeente Donia-Werstal. De burgemeester deed precies wat bij een dergelijke gelegenheid van een burgemeester verwacht wordt. Knippen en spreken. Weliswaar lijkt het doorknippen van een lint in het bijzonder veel op een officiële opening. Doch in dit geval zou ik willen zeggen, symboliseert het iets mooiers. Namelijk een spontane uiting van vreugde van de inwoners van de 3 dorpen, welke ik met de naam van Oostertrijege zou willen samenvatten. Een spontane uiting van dank aan Rijkswaterstaat voor deze bijzonder mooie tunnel die hier werd gebouwd. Mogen deze tunnel zijn bijdrage leveren in de bestrijding van de toenemende verkeersonveiligheid in ons land. Dit bouwwerk hier, zou ik durven stellen, betekent in ieder geval een grote verbetering voor de veiligheid van de bevolking en de bezoekers van deze streek. En daar zijn wij bijzonder dankbaar voor. En toen gingen ze allemaal voor het eerst een beetje officieel door de tunnel. De burgemeester en de wethouders. Het muziekkorps Excelsior. De pony- en ruitenvereniging Het Haske en de inwoners van de Oostertrijnega. Een tunnel met een lengte van 320 meter, waarvan 40 meter overdekt. Een tunnel die 900.000 gulden heeft gekost. Nou, ik vind het een mooie tunnel. Ja, ik had liever de bos hier gehouden, maar de tunnel is wel mooi. En hoe vindt u het feit dat er hier een tunnel gekomen is? Nou, ik vind jammer, dan had een viaduct moeten. Eens zou je eens kennen dat zijn reportage door Oosterhouden dat en het Parool en Hans de Jong beide gelijk gingen. Ja. Ik kan me voorstellen dat als je in Amsterdam was, je zegt van wat is dit? Ja. Hey? Ja, en ik vond het prachtig. Ik vond dat zo'n lietse meerskip die dan toch kans heeft om zo'n toegang te krijgen. Het is ook zo belangrijk voor het kerkelijk leven. En nou, dat soort dingen. Wij nemen het onderwerp die Oosterhouden-tunnel. En later hebben we nog de Bridge of Abigail, dat we extra iets hebben. Die krijgen we hier achteraan. Want de dwarpenproblematiek, dat wist niet en doe ik wel in Friesland, dat speelt natuurlijk behoorlijk. Dat speelt een grote rol. Alleen je zit in een landelijke televisieprogramma en die meegaan aan nooit van Abigail of Oosterhouden yet. Nee, nou, deze keer wel. Dus, maar hoe komt dat dus in de rest van Nederland oer? Nou, de mensen die ernaar zeggen, die kwamen echt uit de provincie. Het was wel een plattelandsprogramma, denk ik. Ik denk dat mensen in Zeeland, in Lietse Dwarpen, dit echt begrepen wat hier aan de hand was. En dat er in de steden, hoewel wij in de grote steden echt aardig wat sjoggers zien, maar het was wel een plattelandsprogramma. Een plattelandsprogramma, ja. Nou ja, dan gaan we van Oosterhouden gewoon naar Abigail. Het was in 1960, in december. Toen is er een dochter van mij getrouwd. En die kon haar bruidstoilet thuis niet aantrekken. Dat moest in het dorp gebeuren. En het pad waar we langs moesten lopen, dat stond 50 meter lang. Dus zo ver onder water dat we met de laarzen aan het nauwelijks buiten konden keren. En zo zijn we naar de bruiloft gegaan. U had dus wel laarzen, neem ik aan? Ja, natuurlijk. Ja, die moesten erbij. Nou, en we gingen dan al op klompen naar de dijk toe en daar kwamen de schoenen aan. Tenminste, als het regende. Midden in de zomer niet. Dan waren er niet zoveel? Nee, dan was het niet. In de herfst en winter, dan was het heel moeilijk.
Ja, en dan met het ziekenvervoer. Allemaal. We hadden ernstige ziekte met de brancard. Dan kwam de dokter hier aan toe. En dan kwam de zuster met de chauffeur, die dragen dan de brancard naar het ketting toe. En dan waren onze maan stonden allemaal klaar en die droegen dan hier weer heen. En dat kon de zuster onmogelijk doen. De situatie die was voorheen dat het vervoer toen mogelijk was per schuit. En zoals u weet is dat de laatste jaren sterk ingekrompen. De wegen kwamen in plaats voor de sloten en de vaarten. Die gingen inslikken. En zodoende is men per as aangewezen, zoals overal, maar ook in Abbega. Met alle gevolgen daarvan dat de boerderijen en ook de burgerwoningen volkomen geïsoleerd raken. En wat betekent dat nu voor een dorp als Abbega? Dat betekent dit. In de eerste plaats zijn die boerderijen, zoals ik u even ook al zei, met de burgers die praktisch als uit een blokdoos gegooid midden in het land lagen, uit hun isolement verlost. Terwijl ook het platteland, en dan meen ik het platteland en haar omgeving van Abbega, zich veel sneller kan verplaatsen. Reden genoeg dus om een groot feest te vieren? Daar is wel reden toe om groot. U begrijpt, dat was hier wel. Het is een klein dorp, het is zo groot opgezet, want het is een kwestie geweest, meneer Van der Zee, van pakweg 30 à 40 jaar dat hier aan getornd is. De oude oeververbinding, een nog geen meter breed draaibruggetje, wordt weggedraaid om plaats te maken voor de nieuwe 5 meter brede betonbrug. De inwoners van Abbega hebben voor de laatste keer een omweg gemaakt. Een omweg van zo'n 7 kilometer, om straks triomfantelijk met de auto over de brug te rijden. Abbega, de Brits of Abbega. Nou ja, Abbego, zei ik. Abbego. De Britsen, ja, dat wie gewoon. Dat zijn we dan onderling. Dat zijn de cameraploegen en dat soort dingen. Dat, ja, ja. We gaan even naar 1984. Dan ga je naar Sint-Nicta. Want daar zijn mensen die op Solex rijden. Ja, het Solex-genootschap. Nou, ik weet het naam net meer. Ja, samen onderweg. Ja, ja, door de Bizeno nog. Dat is, ja, dat is het besteed nog. In het Sjerken. Ja. Maar waarom ga je dan ineens naar, in de 80 jaar naar zo'n soort, nou weet ik misschien, idiote dingen? Omdat het er mooi uitziet. Ja. Ik vond het zo'n prachtige, zegt die man. Een aantal hinder van die leren jassen en van die kap, van die Lindbergh-kapjes op. En ik loop in de Frieslandpost, ik het zien, de foto's en ik denk, goh, dat ziet er leuk uit. Het bleek nog de mooie man te wezen. En het gevolg van deze reportage weer dat overal in Nederland waren de Solexen van de Zolderhelle. Dus die man die had mij letterlijk verteld, ze kregen overal wij hadden nog een Solex, waar je maar. En toen ben ik meer van die Solex-clubs ontstaan. De wedergeboorte van de Solex. Nou, we zullen eerst even zien naar een prachtige reportage over de Solexen van Sint-Nic. Met mijn trouwen
ring. Ja. Dit is niet de hoofdpijn. Ja, een beetje minder gelopen dan je maatje hoor. Voor je willen. Martin. Zie je hier de pions hier alleen beter hebben. Het is een beetje roekeloos, hè? Goeie maatje. Breng je de eerste zo eens onderuit. De jongen naar de snelheid van zijn been valt. Je staat er goed aan. Allemaal bereid, jongens. Dit is een imposant gezelschap. Ja. Wat stelt het voor? Nou, dit is de Solensclub als het dik. Dat is in, nou, je kan wel zeggen, in 2-3 maanden tijd uitgegroeid dat ik dit gigantische heel was nou om die hindersjas. Het is, ja, het begon maar een aardigheidje, maar het schiet ook een ware rage te worden. En de Solexen, hoe kom je hem daarom? Advertenties, hè? Vrij. We zijn er wel sneun op uit geweest. En een vrij, als ik Solexen hier, nou, dan werd het niet te pakken hier. En dan werd het automatisch van, nou, ik weet nou wel hier. Nou, daar reek ik weer achterom. Dus dan moest je het spel een beetje bij me zeker. Maar een soort van betelling? Nou, de gemiddelde prijs, als je een beetje knappe Solex zijn, om erbij het bankje. Ongewoon. En als een hele mooie 124, maar ja. Er zijn ook zo'n soort die staat al aan om die dingen houden zeuren. Dat de prijs begint ook wel wat te stijgen. No? Elke motor heeft je al eigen voetjes. No? Maar krijg je zo gewoon een hele paard niet, want dat ding is verschrikkelijk zenig. Goed, ontsteking op mijn p-graden verkeerd is, dan doet het dan eigenlijk goed mee. Als je die ding hier op een heerzolder en achter in de hakken stient. En nou moet het gerepareerd worden, want alles zit vast. No? Versrenners. En ze pakken we alles wat. En ze krijgen ze allemaal ook leren. Nou, dan krijg je daar hier zo, die dingen die worden gehad achter de oren heers kunnen mooi. En als je tank leeg haal je de benzine green en dan weet je helemaal hoe laat het is. Dit is dus een bromfiets, die moest maar helm. Hij riet dus 120 kilometer. Maar in Frankrijk was ze nog volle gebruikt. En daar ben zelfs daar ben ik nog wel onderdeel te krijgen. Zo, dat is de volle. Dit is een tijdsbank, een originele Solex tijdsbank. Ik via het vakblad. Het vakblad. Toen kwam er een telefoontje uit Schonebeek bij. Nee, Westerbork. Voor die oude stapt en hij liet dat spul nou. Hier rond toen de Solex aan is gebruikt worden, wie een helm net verplicht. Dus dat is eigenlijk al niks zeg maar dat de Solex er aan is uitdragen is. Want zeg maar een helm op zijn ding aan is, dat is geen gezicht nou. Dus dit petje aan is een vliegeniers-petje, maar om het geheel wat mooier te maken hebben wij natuurlijk zo'n ding op nou. De manier van zitten op een Solex? De manier van zitten, nou ja. Als je in de Wien ingaat, dan is het zo plat mogelijk lezen, maar nog eens op een voorbaan. Maar dan kom je natuurlijk zo goed mogelijk uit. Maar ja, het scheelt natuurlijk ook wie erop zit. Hè. Dat maakt het heel wat uit, maar dan in de snelheid net hoger dan 20 km per uur. Deze treft het, nee. Maar ik dacht dat je zo prachtig mooi rechtop zitten moest. Prachtig mooi rechtop? Voor scherp.
vind het mensen altijd zo deftig op zo'n Solex zitten. Ja, natuurlijk, zou als club zijn, dat wil natuurlijk. Hè. Maar als je ik praat dus krijg, zou je naar het werk te gaan. Nou. Maar zeg maar, ja, dat is natuurlijk iets aparts. Ja. Dan gaan we er natuurlijk zo rug mogelijk op. Natuurlijk vooral als we met de club onderwijs binnen. Nou. Dat wel, ja. Maar is het nou een grap of heel serieus? Nou, heel serieus. Het begon dus met de merken. Nou, je hebt jongen, je ziet een 60, 70 man nou. Nou, en aan de verhaal de jaren, nou, dan volgens mij kan het net meer steken net. Het is al een graag begonnen. Het is al een geintje begonnen, ja. Maar dit kan gewoon niet meer kapot net. Als je ziet hoe het leeft, je kan zeg maar net als ze niet heen rijden, je kan er wel in je zien. Of ze zijn zeg maar thuis bezig. Nou, dan je zou het min wel weer harder en dan zeg maar wegleutelen. Het leven gewoon zeg maar. En de gezelligheid eromheen. Als je de vergadering dus al hebben, maar een opkomst van 40, 50 man. Nou, het rent soms samen uit naar Tollen. Dus uiteindelijk zeg maar, het kan het misteken. Nee. Nou, ik zou zeggen, samen onderweg. Ja. Wat hé? Maar rijden. We gaan er onderuit. Jongens, dit bedoelen dat we eerst het Wilhelmino gaan. Dat is het door! Het kan maar de tijd houden. Nou, die 84 de Solex ben ontrieden. Als ik het nou goed zongen ha, Johan van der Zee, dan leer ze rondjes rieden, want dan ried er meer langs elke keer. Dat klopt het, hè? Ja, dat klopt. Ja, dat is net te zien, maar dat... Ja, nee, dat klopt. Ja. Ik weet dat precies met het drieën. Er is zo'n ja, wat mooi... er zit een instelling in, een mooi groot huis en daar hebben ze hun rondjes rieden. Ja, Sox levert dus wat op, zij is al. Zij krijgen een bericht van, er zijn nog Solexen te Cape en zo. Dus er is interactie tussen met de meesten in West wat met dorst en zo. Dat is, ja, de dorst altijd even contact houden. Ja. Nou, ik hoor wel een paar van die mensen wennen doen in Jouren, net zo vier waaien. En die bellen dan op en zeggen, ja, nou, we gaan een heel soort Solex. Nou, dus, net deze mensen, maar alle organisaties West met de krijgen, beginnen die dan ook te zeuren van we willen nog wel een keer en we willen nog wel een keer. Dat kan wel voor. Ja. Dit weer wel aardig, kunnen we het nog net een keer doen. Doe je nooit een gebrek aan onderwerpen? Nooit één keer, nee. Oké. De Solex zie je erin. Dat bracht dus bij de eind van dit programma, van het programma Gewest Friesland, dat dingen sjället die van gewest tot gewest in jaren alweer uitgestuurd had. We zijn er tak een week gewoon weer.